Afrikaans Engels. Afrikaans. Is het de eerste keer? Ja, de eerste keer. Wat is het eerste keer? Halleluja. Wat is goed? All the time. Maar dit is even één keer, dat zie je twee toerdokters van achter u staan. Hoort je wat ik zeg? Halleluja. Het is zoals alsof daar een voetpadje is wat gestapt is om jou te gaan klikken. Traditional healers. Ken niemand wat ik vraag? Ja, hoor. Niet hoor, verstaan niet. Verstaan niet. Verstaan niet. Kom ik vraag zo. Was hier niet verleden al bij je toerdokter of een traditional healer voor jou? Ja, wat dat is. Halleluja. Dat is een goed spoor. Wat gegaan. Maar dat is iemand wat ik zie wat de toerdokter schelm gemaakt heeft. Wie moet de toerdokter gaan betalen, maar het niet gaan betalen? Dat is niet een korte van geld, maar ik zeg maar, als niemand dat gaat leven, was het niet. So misschien bij hele bedrag of bedrag geen maar in geen hele bedrag had. Oké, omdat ik niet de geld volledig had, kon ik niet gaan. Dat is het. Ja. Oh. So je moest ook gaan betalen, maar je niet gaan betalen, want je kon niet teruggaan en gaan betalen. Halleluja. Exactly. Maar is hier persoon in Rio zonder doelen zal hebben. Halleluja. Maar vandaag zijn we profetisch. De connectie wat daar was. De voetspoor wat daar was. Ik verbeterde de naam van ik kom cancelleren jou de toer mag nog niet. En vandaag zal je die free maken. Zie die handen. Zie die handen. Dat zal gezien wezen. Geld en werk zal ik je van de hand afwegen. Disabled persoon wat ik zie. Wat is die disabled persoon? Wat is de disabled persoon? Gestremde. Wie kan er wel vertellen? Wie zo komt niet? Of wie kan er ook wel in maar moet dat wel zeggen? Iemand wat stel is iemand wat die mooi gaat gewoon niet of sorry? Ik zei de Bijbel herkennen, zo ik ga het niet kunnen. Maar dit is daar van hoe wat gestremd is. In ons? Ja. Ja. Hoeveel is dat? Was dit één? Ik denk het 2. Maar wie heeft op school gestremd geraakt? Of wie moest in die school gegaan? Het er wel van. Het is een ability. Ja, ik heb ook die van mijn maas. Die van mijn maas. Maar in die school gegaan is. Ja. Dat wel van niet. Ja. Maar die persoon school gaan te zien echt dingen wat gedoen was. Wat veroorzaakt dat die persoon zo raakt. Dat is niet normaal. Maar God snapt niet. Hij is alleen maar nog niet. Halleluja. Het is niets van God en leven. Halleluja. En elke toerder wat die familie gaat vervolgen, vandaag zal dat. Die voorkant. Dit is de goede om mensen te offeren. Zal vandaag met mij God ontmoeten.
is de toekomst weer vat. Vandaag. Ik zal het nu ophouden. Halleluja. Smeet niet liefde. Ik breng 10 jaar of 4 diefstal. Zie niet 4 wat is dit, maar ik zie een hoofdstad. Halleluja. Ik ken niet van wat ik maak. Halleluja. Zo ik ken niet precies wat ik maak. Wie God stap in de reality van God. Ja, dat gaat ver. Wat is het dus? Maar je kunt zeggen dat de Heer zegt, geef me jouw werk. Want minder is niet. Allemaal wat moet en belast is, kom naar mij. Want dat moet ik gekomen met de Heer. Ik zal even hier, dat is jouw omstandigheid. Wie die paas slaan? Ik zie kinders wat de paas slaan van een kind wat de paas slaan. Niet voor die papa wat hij is. Wie van jullie broers en zusters of neefs en zusters het zou niet een man gehad die als geboorte gegeven aan je. Ik praat niet van jou, ik praat van het tegen terug. Het is iets in die verleden. Ja, het is omdat je maar niet bijna is groot met iets. Weet je, dat is Ja, wie zal er nog wat doen? die zeer geest dat. Die Boeddha's. Ja, Was die ook betrokken? ja, dat is het ook. Maar alle was betrokken. Ja, Dat is een hartzeer van die man. Wat ook die kinderen doen. Dat is niet naar wat ik zie. Dat is zoals alsof ik die knie zeer gekregen. En zoals nog die knie, het is zoals alsof die knie niet kan gezond raken. Een van mijn zeers. Die knie kan niet gezond raken. Het is die hartzeer van die man wat open is. Dat is niet allemaal wat die man disrespect. Maar als iemand wat je leger is, hoe is het, like an authority. Je pa is je boom is. Je boom is ook zoals je pa. Halleluja. Ik bid dat daar vergifnis komt. En vrede is. Zodat elke vloek kan afhouden. Dat is een grondpad wat ik zie. Waar de elkaar stopt en mensen vatten.